Dan ik had me voorgenomen mijn kinderen fermstoven te zegenen. Ik zit hier nu in Nederland am Pflegeheim met Johan Friese taub. Dankzij Onkel Friese dat we dit hier mogen hebben. Du wirst jeden mal deine Lebensgeschichte vertellen. Dat Jan gaat jammer. Ja, so, du bist ook nog in Duitsland geboren, ja? En Rusland. In Rusland? In Rusland geboren, ja. Kannst du die davon nog wat denken? Ja, weet ik zie daar nog sogar een steltje naar school gewoond. Ik zie van de 36 en ik weer 7 jaar word, weer 6 jaar word, 7 jaar als ik hier op de eerste stad in Polen weer. Als we dan eerst in de Amerikaanse zone weer en dat is Friesland, daar moeten we ons rijden, daar wordt dan top geruimd, we naar Paraguay willen en dan we voeren met het tweede schap. De eerste weer de volnaam, we voeren met Heinzelmann. Oh, oké. Ja. En en dan nou heet het, wat Argentinië en dan vandoor met een kleinere schap wat Asunción en van Asunción weer met dus van de naam Lanchas. Ja. Wat Casado. Ja. En vandoor dan met de Schmalspurboon wat Eindboom. 144 en vandoor holt ons een Peter Pana Peter auf, die vier ons minimaal, die houden nummer 10 in gezang. Van Oja, ja. Oh. Ja, daar wordt we dan Oja gebracht. En daar ging ik dan nummer 10 ging ik dan ook nog wel aan de school. En mijn oudere broer en mijn vader die voeren dan tussen hier naar kamp, waar ze dat eruit mochten, waar we de tafel zijn. En ze worden daar een klein ergens wat buren, dat we daar ook aan kunnen daar wonen. En als het dan is ergens zo, ik weet niet de datum van dat jaar, maar dan trok we ook aan. So, du bist mit deiner ganzen Familie, mit deinem Vater wie auch mit? Mijn vader, mijn moeder dat weer mijn vader zijn tweede vrouw. Ah, oké. Maar de eerste familie hadden verloren. Ja. En dat weer. Ja. Ja, we zijn, dat is het eerste al deed, we zijn immer eigentlich top geweest. Zo weet, wie het vader weer te oud soldaat. Ah, Hitler. oké. En de oudere broer weer te jong soldaat. Die weer dan in de Hayat-jugend. Oké. Ja. So, dann hast du hier am Chaco dann als Teenager, als Jugendlicher gelebt. Ja, ja. Wo deed het? Op de Stab als Jugendlicher? Nou, 40 jaar? Ja, met Piet heb ik dan thuis bij voren geholpen, plegen en cultiveren en alles. En in tussentijd, als ik gestraat weer, dan heb ik ook uitgeschoven te rijden. Heb veel gereden. Hast du mal een accident gehad met Piet en Bagger oder zo? Een aanval? Nou ja, dan had ik al een familie. Ah, Lothar. Ja. Maar vertel elkaar. We woonden al in Ruizendal en voor eenmaal nog zo'n huis, daar weer mijn vroegere eltern, ook mijn moeder. En dan eenmaal als we op een terugweg weer, dan met eens zit bij een bagger een rijfluis. En die valt daarna. En daarmee ik had eindelijk ook uitzaters ten de peed. En dat holde hij aan en dat ook. En daar reed de linkerlijn af. En daar heet het pas aan. Maar ik weer dan nog zeer veel rest als nu. Ik stond op, stieg op een grond bagger en hoopte het verder naar af en dan had ik het verder te houden, als een bos weer. Ah ja, ja. Kon ze aanhouden? Ja. En zo dat weer in de bewoning. Ja. En ja, zijn we ook met mijn auto gevaren
und hat sich keinmal nicht angestellt, das ist Fehler. Und dann rumgedreht, war das plattig wie ja, aber sonst sehe ich endlich immer gleichliche vor. Ja. Du bist bestimmt am christlichen Allerhus abgewachsen. Aber wo ist deine Bekehrung? Wo hast du die erlebt? Wir hatten Bibelschule in unserem Dorf, 2 Jahre, war für das weg. Und nu weet ik niet wie het voets de eerste saß werd, dat was de tweede. Dan voordat de leraar op, wer sich bekeren wilde, kon terugblijven. Die kon zetten, ja. Nou ja, dan eenmaal blijf ik ook zetten. Ja, ik wil me ook bekeren. Ja, also du wirst nicht bekehrt aus der Bibelschule? Nee, da werden de meeste weer niet bekerd wat in de Bibelschule doorgingen. En ik kan me niet denken. Nee, ik werd niet bekerd als we de Bibelschule gingen. En dan blijf ik dan zitten. En dan bekeer ik me door. En wie beziet dat mijn vriend, die woonde bij ons in Regaus, met hem werd ik eindelijk alle dag heb. En die blijft ook zitten. En nu hier zegt dat hij mij, wanneer du niet wist dat gebleven, weet je ook niet. Dat heeft me maar zo een beetje, ik weet niet of je vreet, maar dat had ik maar zo gedacht. So, du wirst ein gutes Vorbild. Ja, ik bracht einem nur Jesus. So nehme ich das dann schnell an. Ja. Und dann hast du bei einer Freundin gefunden und jünt befreit. Ja. Und dann war das auf der Wirtschaft, wo je da? Nou ja, wir befrieden uns, vordat wir starten und dann bleiben wir Mutter auf der Wirtschaft. Und ein paar Jahre, da ich dann noch wieder mit Piet schaffen. Und dann wordt aangeboden van een geleerd tractors en man kon die kopen. En de Everschuld zei sogar, wer das Geld nicht hat, dem liebe ich das. Und ich bin ein junger, ein Bruder Mann. Du wirst mutig. Ja. Und ich kauf mir einen Traktor. Und der hat, dass wir einen Traktor bloß mit einem Disco-Ploeg. Und dann schaufte ich mir alles andere nach an, zum Ausschaffen und zum Schmaken. Und dat kost je ook al sehr viel. Und dann ist ich ohne 24 Ausgangsjahr habe ich mir dann eine Wirtschaft gekauft hier in Rosendahl. Und dann trok ich durch und dann habe ich da lange geschafft. Da wollte ich noch einmal ein Erlebnis vertellen. Ich habe mir die Wirtschaft gekauft für 80.000 Korani. Und ich liet mir wieder geliehen 80.000. Nu fehlte ich über 20. Und die Tante, wo ich die Wirtschaft gekauft habe, die wohnt da bei sie, da haben wir auch noch ein Haus. Wir wohnen da auch. Und die wollen den nächsten Tag nur Assoziation fahren. Und ich hatte noch einmal nicht die 20.000 Korani. Und dann jeden Abend kommt die mit der Post. Und ich hatte mal einen Männer een Motor verkauft voor een paar jaar. En dan, die had me dan ook versprochen, wat hij da nog alle noodholen wordt, wanneer hij dat niet betalen wil. En den avond, ver die tante wel wegvoeren, dan bracht hij me den brief, en dat weer een dikke brief met 20.000 Korani. Ja, dan kon ik de tante dat geven nach den avond. En dan werd ik de Wirtschaft ganz richtig. Ja, aber du hast dann mit dem Traktortypen nicht so ein Leid. Aber nee. Hat wir da? Die ging eigenlijk kaputt. En dat we ook niet een goede zorg, dat we zo'n mensen die zo'n Traktor ook gekauft hadden, die hadden een goede Wirtschaft, die hadden Geld gebuurd en die denen schafft dat ook niet. Nee, de Traktor ging eigenlijk kaputt. En, aber schließlich kauft mein Schwager mir das alle auf dem Traktor mit all die
Sachen, was da wie wir, da war dann war nicht, oder? Willst du dort einfach nicht mehr dwangst? Nee, ich will mir ans Wort auch angeboten nach Kanada. Und ich dachte hier auch ab mit dem Traktor zu arbeiten, wie sich dann verkauft wird. Und da schaffte ich bei der Kali. Nach den letzten Jahren. Ja. Und dann fuhr ich in Kanada? Ja. Und da deed dan niet arbeiten? Da hat ich gefühlt, wir kommen hier in Kanada an. Een Monat ging ich auf Arbeit an einer Möbelfabrik. Und da habe ich 7 Jahre gearbeitet. Und da kommst du finanziell op een gouden hest? Ja, ich kon für die Arbeit, was ich tue, für das Lohn, was ich kriege, kon ich immer die Raten zahlen und auch die Familie versorgen. Wir sind sogar einmal inzwischen noch sogar hierher spazieren gefahren. En ja, dat schafft alles sehr gut. En na 7 jaar kom je wat terug? En na 7 jaar, als we dat huis 5 jaar gewoond hadden, 2 jaar hadden we verder aan Pacht, dan kon we dat zoveel dier afgekopen dat ik $30.000 overhield. Wow. En dan voer ik dan hierher en van hier dan aan te schaffen. Einmal hadden we een bar, einmal had ik een haltehandel en nachher had ik een vijfhands. En die kinderen konden alle aan de school gaan. 2 stuk van mijn kinderen zijn naar Santa gegaan. En dan ging het niet meer bij af? Nou, we worden niet rijk. Nee, maar dan kon je zo... We worden niet rijk, maar we hadden te leven. Ja. Ja, ik kon me een auto kopen en... Ja. Wenn du nu terugdenkst, wat hast du für Erlebnisse gehad oder was kannst du sagen, wo hier heeft Gott mij gevierd? Nou, dat weet ik al. Als ik me vernam, ik wil rijk worden, dat leidt de leuke dag, maar hij verleidt me niet. Aha. En nachher heeft hij me zoveel beter, zoveel dollar geholpen ook. Als du wat terugkomt van Canada? Dat ik terugkomen, ja. Ja. En ik ga eigenlijk, ik denk, ik zei vielmaal, zei ik dan, ik ga een beetje een bunte familie op een gouden. En ja. Ja. Wat woest je die toch hier als nog zeggen, of wensen, of wat woest je die nog metgeven willen? Nou ja, wat zal ik je zeggen? Also, mij heeft er wat van klein op geholpen. Es immer bij mij was er, of hier, wanneer ik een schön was. En wie zijn de Jugendweg, vielmaal een goede jong. En hij leidt me door een wat ik toch. Nou ja, ik wil zeggen, immer voorthouden om gebeden en dan helpt hij. Goed. Dankeschön, dat we dat hier maken durven. Ja. Schijn, ze zijn te horen. Also Gott ist immer bei einem und wenn wir ihn fragen, dann helpt hij ons. Ja. So hast du das erfahren? Ja. Du wirst wel rich worden, aber das leidt hij nicht und nachher heeft hij die dubbeltjes een. Ik wil die nog wat vertellen. Okay. Ik vroeg de dokter, waar is dat met herseninfarct? Dat heeft er meerdere soorten, want dat ene soort dat is ganz kort. En dan dacht ik, ja, wanneer ik met een herseninfarct kreeg, dan ik had me voorgenomen, mijn kinderen fermstoven te zenen. En wanneer ik dan word ik al eens tijd krijgen. En dan heb ik dat nu gedaan. Nu online? Nu heb ik dat al gedaan. Oké. Ja. Ja. Dan hadden we dat gedaan. En ik zei maar zo, wanneer het nicht an meiner Familie stand, aber das ist eben blijft. So, du findest das wichtig, dass man die Familie, die Kinder sehen darf? Na, ich will das immer. Ja. Schön. Dankeschön. Und ich hoffe, Ihnen hat es auch gefallen und bis zum nächsten Mal. Ja.